Vrijdag 9 september opende wethouder Joke Reuwer het nieuwe speelpark op het Beatrixplein. Wethouder, u heeft jeugd en het zou zo ontzettend leuk zijn als wij een speelplaatsje kregen. Bewoners hebben samen met de gemeente hard gewerkt aan het creëren van dit park. Het was een heel verpauperd parkje. Het groeide over, het was van alles wat. Behalve dat je er kon spelen. Er konden honden uitgelaten worden en er konden honden poepen. En meer was er eigenlijk niet. Dus... er is een aantal jaren geleden al eens iemand geweest die geprobeerd heeft om hier een speeltuintje te laten komen. Maar ja, die had gewoon de pech dat het bestemmingsplan niet zover was dat het kon. En nou was dat veranderd, min of meer. Dus we hebben de stoute schoenen getrokken. Ook kinderen hielpen mee door middel van het maken van tekeningen van wat zij graag wilden zien in het nieuwe park. Het eindresultaat is erg leuk geworden en de kinderen kunnen voortaan lekker spelen in het nieuwe mooie park.